Ario TV, Canal 48, Junto Cubo. Tanting vida, ting rosea. Tanting ting fe, ting esperanza. Van compartir. Por día mi talanta y cae na rodilla. Y agradeci, Señor, por todo lo cual me di. Na mi alrededor, mi mira boniteza y mi sa. Mas mi no por pedir, pero mi sa tiene que tenernos conmigo. Inseguro de que había lo hacer. Mi team se conoce como gente. Daar aan tafel te gaan zitten. Echt voor wat mogen we met elkaar verwachten en wat dus niet. En welke keuzes gaan we maken. En als we keuzes gaan maken die impliceren of betekenen dat er dus te weinig aan de bevolking geleverd kan worden, dan moeten we dat met elkaar gaan uitleggen. Maar wij denken dat het nog steeds mogelijk is om uiteindelijk misschien op sommige stukken te bezuinigen, maar op andere stukken moeten we ook met elkaar zeggen, ja, daar moet dan extra geld heen. En dan is natuurlijk de vraag, waar komt dat geld vandaan? Nou ja, dat kan dus uit heel veel andere potjes misschien komen, maar hopelijk ook zometeen met nieuwe mensen om te zeggen van, we gaan toch nog eens een keer opnieuw praten over die kortingen, of die nou echt wel haalbaar zijn, of dat op een andere manier of in een geleidelijke manier moet. Ja. Over korting gesproken, ik heb begrepen dat in het landpakket staat dat het ook gekort moet worden op de salarissen van de werknemers. Is dat zo? Dat staat niet in het landspakket, in ieder geval wat het ziekenhuis aangaat. Het gaat over overheidsinstellingen. Het ziekenhuis is een stichting. Wij hebben toen COVID ontstond, hebben we net als heel het land solidariteit ook betuigd. Ook hebben we bijdrage ook geleverd door het korten op de salarissen van de zorgmedewerkers. Wat wij, en met alle respect natuurlijk voor iedereen, ieder vakgebied, bijzonder zwaar vonden, omdat juist de COVID-crisis draait om de zorg. Dus overal in de wereld werd geïnvesteerd in de zorg. En hier op Aruba werd gekort. Dat vonden wij en vinden wij nog steeds een totaal scheve verhouding. Maar wij hebben gekort. Dat hebben onze medewerkers gedaan omdat ze ook hun baan wilden behouden. Maar ook omdat ze hun hart echt hebben bij de patiënt. Hun hart hebben echt in de zorg. We hebben uiteindelijk begin van het jaar besloten om die 5,5% korting op het salaris niet meer door te voeren. Om de mensen die enorm hard gewerkt hebben om juist de bevolking te kunnen laten overleven, ook daarvoor de waardering te geven die ze ook daarvoor nodig hebben. En we hebben ervoor gekozen volgens om maatregelen te nemen in de secundaire arbeidsvoorwaarden. Dus we hebben nog steeds eigenlijk gekort op de salaris, maar niet op het primaire salaris wat iemand op een bankrekening krijgt. Maar in de secundaire, het kan in toeslagen bijvoorbeeld zijn of in bepaalde verzekeringen die we veranderd hebben of zaken die we niet meer aanbieden. Daardoor heeft iedereen wel korting, maar voelen ze het anders. Dankjewel. Bedankt Dr. Vroegop voor uw bijdrage. Dr. Vroegop, nos director di Dr. Horacio Audibert Hospital. Nos está agradeci, Dr. Vroegop, a su información compartir acerca de reunión con el formador junto con Partido Raíz y Partido MEP para llegar a una formación de un gobierno nuevo y para que aquí tenga acuerdo en un hopi importante y un día acuerdo en un día punto importante para escuchar stakeholders y cual que nos está agradeci, Dr. Vroegop, para tu información compartir. Masha danki. Ja, masha danki. Mr. DJ, esa quita mi isla, mi felicidad, dar tu lente, tu compartir, vida paz. Si un nos cae, nos ponen adelante, vanguna, ayuda y compartir. Por favor, ella andan cantando, anunciando llegada, Día Redentor,
Diario TV, Canal 48, Junto Cubo, Turja Luna, Paja Vierna. Abribo dia com Tempo para Dios, começando por de 6 horas de manhã e para 6 horas e meia, é o programa mais gostado em Tour Mainta na televisão. Mainta, apresentado por Carlton Jansen. 10 horas de Laio Derks e para 16:05 de merdia, queda bom informar com Power News, sempre com o último de notícia e apresentado por Raymond Babuhuk. 2 horas da tarde, o programa Tangusta We Talk, caminha com Thaisa de Palm e Paula Cristina, lota papiando riba tur tema de atualidade. 9 horas da noite, live por no estúdio nan, mira se bota dia feliz ganador nan de sorteio de Big Wheel Lottery e sorteio diário. Diario TV, Canal 48, Junto Cubo. Diario TV, Canal 48, Junto Cubo. Diario TV, Canal 48, Junto Cubo.